Yes, Marius, van der September de 24. Dat is van der weer zo'n wunderschöne dag. En check mal, waar stroom het hier bij alle wegen zit. Dat is groot, goed al wezen. Van der wil ik een geschichte vertellen van een man, den ze noemen via George Miller. Der weer in 1805 geboren. En een rijke familie geboren in Duitsland. En als hij op was, zijn moeder die starf, als hij 14 jaar oud was. En hij leefde zeer kostet het leven. Hij deed liegen en stelen en zuipen en gamblen en wat je uitgrabbelen kan, dat deed hij. En hij was zaaltjes op en hij werd nog zo goed als 16 jaar oud, hij weer aan de gevangenispen geweest. En bloos, zeer kostet het leven, zeer zin het leven, wat je uitgrabbelen deed kan, dat deed hij. En zijn vader, de schaf voor de regering, die deed allemaal taxklachten. En hij stelde van die nog woorden kan. En als hij dan in de straat wordt, dan hij deed het nog van de christen, dat hij zeer spateren. En aber dan ergens wel, zijn vader had hem dan vielleicht aan de bibelschool, waar hij stapt, zal hij door in de bibelschool gaan. En dat deed hij dan ook, maar hij werd dan ook nog zeer gostig. Van een zuiphuis naar het andere en liegen en stelen en zo zou dat kunnen. En een dag dan had hij nog een vriend gemerkt. En de bibelschool waar hij dan nu ging, de university. En die vroeg aan, is hij niet goed wel met een bibelstund gaan? Een bibel zingstund, bibelstund, gebedstund, wo ze dan van de bibel studeert. Oh, hij had gedacht, was er niet. Dan kan ik daar vielleicht eerst wat absnaken en dan kan ik nachher weer gewoon over die spoes merken en spateren over die. So hij gaat doorheen. De werkgever ging doorheen naar de bibelstund en het aanval zich dat door zo fijn. Hij had zo'n vrede en hij voelt zich door zo welkom. En dan bekeerde hij zich door. En, en dan draait hij zijn leven recht om. Veel van de vrienden wat hij dan gehad hadden, die verleid aan en hij wil niet meer zijn schwingend leven vieren. En dan ziet hij zijn vader dat hij weer nu een christ geworden en hij wil nu nog weer naar school gaan uitleren te missionair zijn. En zijn vader weer zeer versteld over. En hij zegt, hij würde niet meer zijn school betalen, want hij staat wel, en zijn vader weer bloß bezorgd dat zijn jongen nog mal uitleren om zeer veel geld meer. Zo, dan kreeg hij niet meer geld van zijn vader. So dan, nou, wat wil hij dat dan nu? En dan gaat hij aan zijn stoel naar de school en dan beet hij door op knieën. En dan beet hij te God dat hij zal hem helpen met, wat hij dat, de schoolgeld betalen. En als hij dan gebed heeft, dan verlaat hij zich ook op God. En dat gaat een stunde later, dan is de president van de school bij hem onder en vraagt, als hij would interessiert zijn door een Engelander van de States. Die wil Duits leren. Dus hij den would kan Duits leren. En dat deed hij dan ook. En dat weer dan een antwoord voor zijn gebed. En dan kon hij zich door goed geld verdienen met deze hier apart Duits leren. En hij gaat de school dan ook terug. En als de school dan niet sterk is, dan wil hij naar Engeland voeren door een missionair, een prediker zijn. Maar dan zal hij, Duitsland had dat zo, had dat vielleicht nog zo, du moet een jaar moet je aan de armee zijn, door een soldaat zijn. En nou ja, dan wat wordt dat dan nu doen? Bij hem dan wordt hij zeer krank. En kon hij niet soldaat zijn voor een jaar. Zo dan weer dat erg, durf hij niet. En dan voer hij naar Engeland. En dan weer hij door prediker op een stad. En die betaalden hem toch zeer duur, maar hij weer nog niet schuldig. We nemen zoveel geld hier aan. En dan zei ze, wel, wie dan zaten en de kerk, die dan ze uitrenten, oder de rijkste mensen, die kunnen immer smak fair zaten. En de arme mensen, die moesten maar ganz heen zaten. En die moesten dat dier betalen, wanneer was fair zaten aan de kerk. En dan zei hij, wanneer hij hier wil predigen zijn, dan moeten we maar krachten met ophieren. So dan deden ze dat. En hij wil ook geen dagloon hebben. Hij wil zich op God verlaten. En dan wil hij de predigen, maar ook nog missionair. En dat deed ook zeer goed. Maar ergens wel, die aan dat ze van God wil hebben, hij zal wat anders doen. En dan hij gaat dan op de gast naar de lijn aan de stad. En dan zit hij, was er veel heimloze kinderen. Er zijn kinderen op de gast, wat er wonen, en hebben het zeer slecht. En eentje wordt uitgenutzt en zeer slecht behandeld. Dat zijn we op hem horen. En dan, hij heeft dan een dag 50 cent in de fop. En dan zegt hij te God, want dat is wat u was, ik zal doen, een heim opstellen voor al deze heimloze kinderen, dan dat is wat ik wil doen. En hij had God versproken, hij wil keinmal niet mensen geld slaan. Hij wil zich op God verlaten.
En dat is wat dat deed. En dat duurt niet lang. Ergens wel dat geld kwam op. En dan kon hij een heim opstellen voor al deze heimloze kinderen. En jedes Mal, wenn er in een kwam, dan hij aan zijn stoel nemen, op knieën spelen. En Gott, die geeft een wunder naar het andere. Schließlich kreeg hij dat zo weit, hij had 13 akker kunnen kijken. En hij kreeg wat $7 miljoen op de tijd, wie dat een teil geld wordt. Dat wordt van deze geld $7 miljoen zijn. En dan heeft hij door een groot heimgebied voor homeloze kinderen. Du kon maar 2000 kinderen nemen. En keinmal heeft hij een geld gevraagd, dat kwam immer vanzelfs nemen. En dan, een dag, dan kwam hij zijn vrouw aan en zei, George, wir haben bloß kein Brot und keine Mahl nicht für unsere Kinder zum Mars, für wel wir dort dann. Und dann sagt er, naja, dann werden wir uns auf Gott verlassen und werden beten und dann betet er dort zu Gott. Und dank Gott für das Eten, was er nächsten nach zum Mars wird versorgen für all die Kinder, da werden hunderte Kinder. Und dann zum Mars, dann sahen sich alle in der Stuhl die Kinder, sie hatten Hunger gerade, aber keine Mahl, kein Brot. Und dann dankt hij Gott für das Eten, was Gott wird versorgen, den zum Mars. Und dann klappert er wieder der an und dann ist der Baker da von der Stadt. Ein großer Baker, auf eine große Bakerie. Und dann wieder den Fes aus, komm, hij soll mal ein Teil Brot backen, wenn fehlt dort hier. Und dann hat er danach über 3 große Sorts Brot gebacken. Nu bracht er das frische Brot hier für frei. Was Gott ihm doch wel gaan eten, hij had je Fes aus, door je gebeten, George. Naja, dann haben sie noch gebraucht. Aber dann, das geht nicht lang, dann klappert es wieder an der an. Und dann ist der Maltführer was da. Nu wie den das Maltführer, das rote Twee brengen Krackfeld dort heim. Und was sie dort wurden gefixt haben, da wird der Malfleischel zuur. Nu früher, als sie wurden kann all diese Maltbrocken für frei. So dann kriegen sie noch den Malt. Was denn so wird mit all die Jahren, die haben über 10.000 Kinder haft, die dort heim durchgeschickt. En dat weer nog een christel geschaut. En jedes Mal, wenn die Kinder dann nicht groot genoeg werden, dat ik kan uitdragen en je in het leven merken, dan geef je een Bibel aan de rechterhand. En 1 cent aan de linkerhand. En dan zei hij ze verleiden. Als ze groot werden, dan rijdt weer te verloten. Waar je de Bibel wordt aan de rechterhand houden. En je door aanhouden. Dan wordt aan de linkerhand immer wat bij zijn. Voor alles wat je wat veel. En eenmaal weer ook met een schap gaan. En toen zal hij nächste dag een grote meeting gaan. En dan, dat leidste zij wurden zum Mars, aber dat merken, aber da war das sehr neblig, sehr neblig. En dan konnte ze nichts nicht sein. Da sagte der Kapitän, wir wollen mal einen Stall holen, wie gehen vielleicht wohnen. Kann bloß nicht wieder fahren, wir wollen das nicht merken, was zum Mars. Und dann sagte George, na, da werden wir am Taler nachgehen. Die Chaps hauen hier schon mal nach Sonntag, was sie da unten können. Dann gehen sie darauf, und der George ab seine Knie waren ab, und dann hat er gebeten, und als er vor dich erst, dann sagt er zu dem Kapitän, okay, nu werden wir abgehen und checken, was war das. Und dann gehen sie ab, und dann geht der Nebel ganz weg. Dann können sie fahren, und dann zum Morgen sagen sie, was da, wo er dann will sein. Und viele Wunder sind dort passiert. Und was wir hier können sein von dieser Schule, oder von diesem Mann, kriegen ein Wort von Sinn Leben, wie geführt haben. Und dort hält sich Glück, wie groß unsere Schuld ist. Wenn wir wollen dort über reinmerken, Gott kann uns brocken. Wir wollen vielleicht nicht so groß sein als das George, so viel großes arbeiten als die dort, aber wenn wir heute sind, anschließend zu brocken von Gott, wir können irgendwas was tun. Und wenn wir uns auf Gott verlassen, dann ist es uns nicht schwach. Und da wir kein mehr sagen, wir tun wir entfernen, das ist es, wie wir Menschen sind, aber das Mann, viele Menschen von der ersten Tag noch, das sind ja 165 Jahre zurück, oder von 1805, das geboren wir, und von der ersten Tag checken Menschen nach den Mann und trösten sich, das ist ein Vorbild gewesen für die alle Menschen, die Christen sind. Und die haben 117 Schulen gebaut in der ganzen Welt, und das geht von der ersten Tag nach an alle Wege. So, wenn wir da an denken, kriegen wir, was wir von Leben gehabt, was sündig und schlecht das gewesen ist. Gott kann uns danach brocken. Ich habe ja gehört, Menschen sagen, oh, aber ich bin so ein damals steht Mensch, ich bin zu nichts zu brocken. Jo, du bist. Wenn wir uns auch geben und sagen, Gott, hier brockt mich, die kann das. So, ich will ihnen alle ein schönes Leben wünschen, mag Gott uns segnen, und wenn wir dann denken, Gott verjagt rein alles Schuld. Alles. Und die kann auch alles sein. Und die weiß, was wir alles abgelegt haben, versenden. Die kann uns alles vergeben. So. Hier von Struckland, Manitoba,
Mag Gott uns segnen und sehen wir uns das nächste Mal. Dankeschön.